So we have finished the main part of converting the white Urus into a wide body 1016 Urus. And there's just a few little secrets that we have. With the upgrade we're doing on this one, you get the full 800. Ik ben natuurlijk super enthousiast over het feit dat we van de 15 gelimiteerde Enlargo's wij er 2 gaan bouwen. Oeh, Jezus. Oeh. Ik wil niet wachten. Bij de dealers tegenwoordig moet je maar geluk hebben met een bosje bloemen. Maar in dit geval was het wel anders. We kwamen eraan, er stond een saxofonist, een hostess die met champagne klaar stond. Zo Pet, zo mannen, goedenavond. Het gaat gebeuren. Hey vriend. Super, dankjewel. Welkom Pet. Dankjewel. Neem er zelf ook maar één. Nou, proost erop. Hey, proost jongens. Ik zie hem al. Staat hij al, hè? Zullen we even stiekem naartoe lopen? Ja, leuk. Zullen we onthullen? Gaan we het doen. Komt-ie. Ja, de auto die stond daar onder een doek. Wisten we eigenlijk ook niet dat er een geprint doek bij de Black Series zou zitten. Dus dat was echt al ja, super uniek. Dan, afgezien van de auto die er natuurlijk onder staat, die hadden we eigenlijk al gezien. Die hadden we ook al een paar dagen hier gehad. Dus die verrassing was er wel een klein beetje af. Maar de hele ambiance om de auto heen en de aflevering heen was wel echt super gaaf. Hier word je blij van. Dankjewel. Gefeliciteerd jongens. Beter te laat dan nooit. Zo is het gezegd, hè? Je ziet het, hè? Hier gaan we mee naar huis. Ja, je kan zo voor Max Verstappen en Hamilton het circuit op. Die krijgen het volgend jaar gewoon lastig. Ik wou net zeggen, dus als Karel Wendring uit de pacecar gaat, dan kan jij het circuit op. Magic key. Ja. We hebben wel een aantal puntjes waarvan we gelijk zeiden van ja, dat moeten we wel echt aanpakken. We hebben natuurlijk een zwart interieur met oranje details. Nou, het oranje zie je aan de buitenzijde eigenlijk nergens terug. Dus de remklauwen willen we oranje. Je hebt de V8 logos aan de zijkant, daar zit een rood laagje zit daar onder het V8. Ja, oranje klauwen, rood in het logo is niet mooi, dus daar gaan we oranje detail toevoegen. Ramentinten doen we eigenlijk altijd bij alle auto's. Dat zal ook hier gebeuren. En de laatste chrome elementen die mogen er wel vanaf. En verder, ja, ik denk dat dit een type auto is waar je niet te veel aan moet doen. We hebben er natuurlijk heel lang naar uitgekeken. 3,5 jaar geleden zijn we begonnen met het vragen om deze auto en nu is hij er. En als je ziet wat ze qua waarde doen en hoe goed ze in de markt ontvangen worden, dan is het wel belangrijk om hem een beetje in ere te laten. Wat we wel gaan doen, is een hele belangrijke, zijn de downpipes. Dus OPF-filter wat er nu op zit, dat moet zeker weg. En er moet echt wel een dik AMG geluidje uitkomen. En dat gaan we wel creëren. Nou, toen die auto binnenkwam dacht ik eigenlijk al van ja, deze is toch eigenlijk wel af. Hè? X-Spel kan op elke auto, dus dat terzijde.
Ja, hij was eigenlijk voor mij wel af. Totdat ik zag, als je kijkt hoe die er nu uitziet, denk ik van ja, inderdaad, deze details die, zijn toch wel heel erg mooi. Nou, we hebben Novitec Spaces gemonteerd, om hem net eventjes wat mooier op zijn wielen te laten staan. We hebben een strijping toegepast en om deze zo mooi mogelijk te krijgen hebben we zwarte PPF gebruikt in plaats van wrapfolie. Ja, de glans is daardoor extreem hoog en heel mooi. En we hebben wat oranje details toegepast aan het interieur, wat ook al oranje details heeft. Dus dat komt nog meer terug. Als ik zou moeten kiezen tussen deze LT en onze, of deze LT Spider en onze LT, dan zou ik nu voor deze gaan, als ik heel eerlijk ben. Ik vind hem gewoon, hij is echt topgespekt. Maar ik weet 1000% zeker, als de Novitec spullen op die van ons zitten, op de demo auto, dan ben je verkocht. De webshop die staat ondertussen online. De eerste dingetjes zijn allemaal verkocht. Het loopt als een trein. Dus, we hebben hier in de werkplaats natuurlijk iedereen in de hoodies lopen, in de t-shirts in de zomer. En daardoor kregen we best veel vragen naar of dat te koop was. De eerste collectie bestaat eigenlijk uit de kledingstukken die je in de werkplaats, in de video's hebt zien voorbij komen. Daarnaast gaan we wat special editions uitbrengen. Dus we hebben wat special editions uitgebracht, maar dat gaan we in de toekomst doortrekken. De eerste special editions zijn natuurlijk deze, van Dutch Wheels. En dan hebben we nog eentje die wat meer op ons YouTube kanaal gericht is. Het idee is dat we de komende periode eigenlijk elk kwartaal een tof project gaan uitkiezen en daar een limited edition t-shirt van gaan maken. De merchandise is te koop in onze webshop, te vinden via www.absolutemotors.eu, maar houd vooral ook alle social media kanalen in de gaten, want daar gaan we natuurlijk de komende maand flink op promoten. I have just finished trimming the plastic parts that these forged carbon side skirts will be attached to. So this is the front lower door skirt. If I am correct, it should, with the trimming that we've done, just fit as easily as that. So now you'd be checking how straight the line is and how flush they line up along the top. So they're the two lines that you really want to be looking at. You wouldn't want this closed at one end and open at the other because that doesn't look original and it doesn't look good. So this rear trim is
the hardest or most important one because it needs to miss when you open and close this, and this also needs to miss it at the same time. So there's two moving parts. There's a slight lip, but we can definitely get that ironed out once we've got them fixed in place correctly. Now we've test fitted some of the exterior parts, we'll move on to the interior parts. I'd mentioned before it's quite a high spec inside with all the Alcantara anyway, but it's missing some fine details that tie the exterior and the interior together, which is where 1016 have ingeniously come up with these carbon parts. These are overlay. Now we have several ones for the air vents. So if we look at it with it off the car so you can kind of see how it will fit. Maybe some minor trimming along the bottom to get that in line. But honestly, again, I'm impressed because it does fit quite well. So we have finished the main part of converting the white Urus into a wide body 1016 Urus. It was apparent once we'd fitted the new arches that you really need new wheels when you're doing a wide body. Like, we're about that far inside the arch, and to drive around like that would be ridiculous. He opted for a Veloz set, which is one of my favorite brands. They should be arriving any day now, and we'll be able to unpackage them and take a look at them before they go on the car. In these boxes in front of me have just arrived the new Veloz wheels for the Urus. There it is. I had kind of seen a picture, I didn't really take it. I didn't realise that they were three-piece wheels. That is going to look way cooler on the wide body than the original wheels. And if you look behind, this is why you need them. That big piece there is what makes them stick out in line with the arches. That is a sick wheel, man, for a Urus. He has style. So you would have previously seen the E63 at the paint shop. It is now back here at Absolute Motors in the workshop. Now, since you last saw the car, the window guy has been over and put the windows back in the car for the front and rear. And right now I'm in the process of removing the turbos so that we can carry out the turbo upgrade. We are going all out on this car with the engine upgrade and doing the turbo upgrade plus engine performance box. Now, Brabus do offer the tuning box by itself, which is kind of like a stage one before you do this. If you choose for just the tuning box, you get roughly about 700 horsepower. With the upgrade we're doing on this one, you get the full 800. So there are two options available out there. There's a fan in there. Now that pushes the air into the engine. They're gonna upgrade that fan. A bigger fan means more air, which means more power. So the next steps of building the car back are building the body back to original before we put the Brabus add-on parts onto it. And funnily enough, just like the wing mirrors, they have literally just turned up. So we're able to unpackage them today also, and we can figure out, really plan the process of how we're going to put it back together, what Brabus parts can go on now and what need to wait until the end. Ja,
Ja, we zijn een samenwerking gestart met Audi Wittebrug in Den Haag, Forenpark. Ja, superleuk, ik ben er enthousiast over. We gaan 2 RS6'en, 3 RS3's gaan we bouwen. En dan gaan we er een aantal bouwen voor Audi, een aantal bouwen voor ons. En daar gaan we gewoon een tof video over maken. De RS6'en worden volledig urban. Die van ons wordt gerapt, die voor de Audi dealer wordt eigenlijk identiek, alleen zonder wrap. Dus dat wordt gaaf. RS3 idem dito. Wij gaan wat meer de extremere kant opzoeken en voor de Audi dealer gaan we ze vooral verkooptechnisch heel mooi opbouwen. En dat gaan we natuurlijk als één geheel onthullen straks. So the RS3s aren't currently here yet. I believe they may be turning up this week, so within the next couple of days we'll be receiving them. The RS6s are in build, so we have been waiting for foil to turn up to wrap one of the RS6s. It's here, so within the coming weeks we will get underway with that. That one already has the calipers sprayed and logos colour scheme with the calipers. The other one is currently on jack stands waiting for the calipers to come back. Nou, de inspiratie voor dit project hebben we eigenlijk een beetje gehaald uit de RS6 die we reeds gebouwd hebben waar Justin Kluivert in rijdt. We hebben zoveel reacties daarop gekregen en zoveel nieuwe aanvragen daardoor eigenlijk. Ja, dat we daar wel het idee hadden dat we in de goede richting zaten. Voor de Audi dealer natuurlijk top. We houden de auto's wel glanzend, want dat is voor de verkoop van een breder publiek. En wij gaan met Absolute gewoon nog wel een tandje verder dan we vorige keer hebben gedaan. Dus iets meer kleur erin. En een speciale carbon motorkap komt erop bij die van ons. Dus dat wordt wel een extreem apparaat. Ja, het idee is dat we ze alle 5 in de showroom gaan zetten bij Audi Wittebrug. En dat we daar gewoon een toffe onthulling gaan doen. De auto's die we voor Wittebrug maken, die blijven daar gelijk staan en zijn de verkoop in. En de auto's voor ons, daar gaan we misschien een beetje mee rijden, wat events af. Of misschien zijn ze na die video wel gelijk verkocht en kunnen we dat niet doen. Bugatti is toch wel het merk als je praat over de extreem dure exclusieve auto's. Dus ja, dat is voor mij eigenlijk wel een bucketlist dingetje. Nou ja, hoe die hier vorige keer binnenkwam was hij natuurlijk set in black gerapt. De wielen waren geplassiedipt, dus mat zwart. Dus eigenlijk was het echt een donkere auto. Helemaal blacked out eigenlijk. Wat we nu hebben gedaan is, we hebben de wrap verwijderd en de plassiedip van de wielen hebben we eraf gehaald. En achteraf hebben we ook gekozen om de PPF eraf te halen om dit opnieuw te doen. De volgende stap is eigenlijk het detailen. Daar zijn ze mee begonnen, misschien zelfs al klaar. En de vervolgstap is dat we eigenlijk het frontje opnieuw in de X-Pel gaan zetten. Inclusief de sideskirts, carbon sideskirts. Dus die worden opnieuw ge-PPF'd. Daar zat al PPF op, dat hebben we eraf gehaald. Ik weet niet hoe lang het er al op zat, maar dat wordt helemaal weer ververst eigenlijk. Nieuwe X-Pel. Deze heeft natuurlijk het Mensori uitlaatsysteem. Dus vanaf de kats is het volgens mij 2 pijpen naar achteren.
Nou, als je deze koud start, het is niet te vergelijken met een 12-cilinder. Die is echt heel schraal, heel fel. Maar dit geluid is zo diep en hard, dat gaat gewoon door heel je lichaam heen eigenlijk. Het is niet te vergelijken met een raceauto, maar dit is echt een geval apart. Alex zou het uit moeten laten horen. So I use a lot of Inositech at Absolute Motors because I'm the specialist for wrapping with Inositech here. Just because I've got so used to it, I use it every day. The material is a lot different to using anything else. It's a lot less lenient with marks and when you're applying heat and getting dust under it and stuff like that. So now that I've learned everything, I can then make this look as best as possible. I've taught myself sort of new techniques to be able to have the best possible finish on the vinyl. Now that comes from spending a lot of time working with it myself, but also just through communication with other people. So for example, in Inositech USA with Michael and Greg, when speaking with them, we've also been talking between us about what the actual best method is to fit the vinyl. But then I also have my own way of doing things. One of them is just using quick wax rather than water, which just makes it glide across the panel a lot easier. Yeah, and there's just a few little secrets that we have that make it look really good. So once the wrap's finished, this Defender is going to have a full urban kit, which includes the wheel arches, light bar, spoiler. We're going to change the wheels so they're urban as well. Once they're off, we're going to respray the calipers a colour to complement the wrap. And yeah, wheels go back on. Full kit wrap, looks cool. De F8 Tributo. Ja, dat wordt een ziek project. Dat wordt een van de tofste projecten die we tot nu toe gedaan hebben, al zeg ik het zelf. De auto wordt volledig omgebouwd naar Enlargo. We have done some minor work on it already, nothing too major. So we've taken the seats out of the interior so that we can crack on with the stitching. We're going to be doing loads of red details inside, which is going to give the interior that Absolute Motors touch. Interieur is fabriekafval echt tof. Daar hebben we hem eigenlijk ook op uitgezocht. Dus er zitten carbon kuipstoelen in, heel veel mat carbon in het interieur. Stiksels hebben we zelf toegevoegd, wat rode stiksels. En ja, de buitenkant, ja, dat gaat echt een bizar ding worden. Dat is natuurlijk het wide body pakket en het meest extreme pakket wat Novitec op de markt brengt voor een model. We have also removed the windows ready for the whole car to be repainted. And that is probably, I know it's an Enlargo, but for me, the paint is probably one of the biggest parts of this project, one of the most exciting because the colour we're going to put on it. I don't believe that there's another F8 out there with this colour on it. Ik ben natuurlijk super enthousiast over het feit dat we van de 15 gelimiteerde Enlargo's wij er 2 gaan bouwen. Ik denk dat iets meer dan de helft is momenteel al gebouwd. Die heb je al voorbij zien komen. Er is een zwarte, een gele, een Rosso Corsa versie voorbij gekomen. En wat ik vooral leuk vind is dat wij binnen die 15 stuks ook gewoon echt op zoek gaan hoe we die ook nog een stuk exclusiever kunnen maken dan die andere 13 die op de markt komen. En daar ligt denk ik de kracht van Absolute Motors. Het zit hem in de details en dat gaan we hier ook terugzien. In front of me in this box are the wing mirrors for the F8 Enlargo. It is time to unbox them so that you guys can check out the new upgraded Novitec wing mirrors. I am super excited about this. Going to be loads of packaging courtesy of Novitec. They normally package things up well anyway, but this time they seriously need to be packaged up well so that nothing gets damaged or
broken. I'm going to get them completely out of the box. Woo! Jesus. That is sick. That is seriously sick. Look at the design. Woo. That is a seriously sleek design. I love it. It's going to look so cool. So cool. I'll get the other one out. The parts that Novotec have swapped over from the original, the mechanism inside that allows your wing mirror to electronically rotate, these bottom studs that go back on the car, and obviously all the electronics that go with it. I cannot get over how cool that design is. That is something else. This is going to be one seriously cool, pimped out ride. I honestly couldn't wait to see how this wing mirror looked on the car, so we have already test fitted it to get an idea of its final look. It looks even better on the car. Every angle is completely different, and I'm still almost lost for words on how good it looks. Even though these wing mirrors are provided with the Enlargo kit, they are actually available for purchase by themselves, and they do fit all F8 and 488 models. And why wouldn't you go for these? Because these are so much better than the originals. Zodra de auto klaar is, gaat hij sowieso de verkoop in. Wat ik net al aangaf, na deze willen we er nog eentje bouwen, want we hebben 2 Enlargo kits aangeschaft.